Welkom bij Dit is geen podcast. Met ons tweeën. Mijn naam is Joël, dit is Ozaya. En Dit is geen podcast, is een podcast met een twist. Ja. Videografische twist. En vandaag zitten we in de studio. En zoals je ziet zit er meer ruimte in ons dan gewoonlijk. Wat meer ruimte Dat inderdaad. komt namelijk, want we hebben een special guest. Oh, dit is het moment. Dit is het moment, ja. Je mag gaan zitten. Oké, hoi. Oh ja. Hey, Hoi, top. wie ben je? Dit gaat goed. Dat is precies wat ik moet zeggen. Ja, echt wel. Mijn naam is Brolin. Hoi allemaal. Ja, ik had. Waar kunnen we jou van kennen? Ik maak muziek. Ik schrijf veel en ik doe heel veel projecten in deze regio met heel veel verschillende mensen. Van die drie dingen vooral. En ik ben natuurlijk ondertussen ook extreem gedreven influencer. Ja. Ook nog eens. Ja, Tuurlijk. de hoogste kwaliteit TikTok die ik, Ja, wow, dat- TikToks dat- die ik dat- ooit dat- heb gezien. Nee, zeker niet. Zeker niet. Dat mag gezegd worden. Nee, ja, studio, want jij maakt muziek. Dat klopt. Dus we vonden dat wel toepasselijk om een beetje in jouw... Ik dacht eigenlijk meteen aan jou. Dat is wel lief. we dachten muziek, dat is Denk je aan behoorlijk. muziek, denk je aan Brolin. Denk je aan Brolin, denk je aan muziek. Dus nu live. Oké. Nee. Ik krijg stress. Kan ik nog weg? Kan ik nog nee zeggen hier tegen? hebben we nog een gast op standby? Nee, maar welkom bij Dit is geen podcast. Je bent de eerste gast die we hebben. Primeurtje. Primeurtje, dus Vanaf aflevering 1 zijn we al bezig. Ja, we willen een gast, we moeten echt... we weten niks meer. We zijn een beetje uitgepraat, dus... je bent wel genoemd in de eerste aflevering. Ja. Oh, that's dope. Dat was, hier is dat stukje. Je ziet nu niks, maar de kijkers zien nu alles. Toen kwam Brolin, een van de coaches. Dit is Brolin. Hoi Brolin. Hij zit op jouw hoofd. Wow. Wow. Wow, Wauw. reactie. Jullie noemden gewoon mijn naam. Wow, Wat? en er stond een foto van jou op het scherm. Wow. Wajo. Wow. En dan kwam zeg maar ook zo in beeld zo... Dit is Brolin. Ook nog eens. Wow, dat is er totaal niet nu bijgeëdit, omdat je dat zei. Ik vraag nu... Man. Wat? Als je teruggaat naar aflevering 1, zit dat erin? Wacht, mag ik even dan nu ook een reacties van Ozai die aan het editen is? Nou, ik weet niet precies wat je hiermee wil. Maar daar is de aflevering. En daar is het filmpje wat ik aan het kijken ben. Wow, super epische chill. Dat mag. Oké, ja. Succes. Oh, dus Ozaya doet de edit. Ik doe de edit. Ik ga het je nog heel lastig maken. Oh fuck. Ik maak de shorts, dus ik heb... Ik zet altijd, als ik klaar ben, zet ik de aflevering in de Google Drive en dan krijg ik zeg maar shorts van Joël binnen. Van, oh ja, dit vond ik wel grappig. Ja. Hij zegt niet waarover, maar dus totaal... Ik laat het gewoon aan jou over. En dan weet ik wel zeker dat je de aflevering gezien hebt. Ja, daarom. Ik kijk hem altijd. Heb jij de aflevering gezien? Ik heb alleen bits gezien. Ik heb nog geen hele aflevering gezien. Nee, is dat... Ja, Nee, is het nou gekke disrespect wat ik nou gooi? nee. Ik denk dat je vast niet de enige Ik bent. ben gewoon heel druk. ik heb een druk Nee, leven. nee, ik heb nee. alleen maar tijd voor YouTube Shorts. Nee, ik heb wel een beetje via jullie meegekregen natuurlijk. En ik heb veel bits gezien. Maar ik heb nog geen hele aflevering gekeken. Maar ik kijk eigenlijk nooit Geen in tijd. inzet een hele aflevering van een podcast of luisteren. Zo Ja. maar uiteindelijk ook niet. Maar eerlijk ook gezegd, ik ben ook niet echt een podcastluister. Ik ook niet. We maak het wel. We maken, Nice. Ja, er zijn wel podcasts. Ja, De Laatste Dans. Ja, sure. Die heb ik helemaal gezegd. Aanrader, overigens. Shout-out. Nee, dan kijken ze niet meer naar onze Dat mag gewoon. En die is zonder beeld. Dus die is alleen met geluid. Dus dat is een andere doelgroep. Ja, dat is alleen voor ouderen. Ja, wij zitten ook op Spotify, ja, laten we dat ook even benoemen. Oh, Nu te beluisteren op Spotify en Google Podcasts. doen. Dus nu, ja, moet je nu niet overgaan, hè, want dat is... Dat kan wel, maar dan zie je ons niet meer. Ja. Kan voordelig zijn sinds dat Brolin nu ben. Oh, dit doe je rustig. Nu edit Ozaya. Je kan hem daar echt mee pesten. Ja, ik wil een dansende augurk. Dansende ogen. Die staat hier. Ja. En de kans is zo groot dat er nu staat... Ik kon geen plaatje van een dansende augurk vinden. Maar dat was bij mij ook. Ik keek ook net de podcast terug en toen hadden we het over die fiets van mij. Ja. Jij hebt nooit een foto van die fiets gestuurd. Ja. Ja, dus Dus het was wel Maar jouw jij schuld. hebt er ook niet op gevraagd. ja, dat is waar. Daarom. Ik vond dat gewoon grappiger. Ja, maar ook inderdaad, soms app jij me ook gewoon random. Yo, van bijvoorbeeld, hoe zit het met je AirPods? Ja, bijvoorbeeld? eigenlijk wou ik jou gewoon video bellen. En ze zeiden van, heb je al nieuwe AirPods? Maar ik had zoiets van, we maken een appje. En als je dan ja zegt, zet ik die screenshot erin.
Maar je, ik je had nog geen nieuwe Een AirPods. random vraag of zo. Wil je op zijn nieuwe gaan geven of zo? Ja, zo. De giveaway. Ik voel me echt, zeg maar, tenniswedstrijd. Ja, eigenlijk was het doel dat... Eigenlijk zouden we het over jou hebben. Maar oké, genoeg over Ja, de joh. podcast. Ik ben gewoon chillings, man. Het is oké. Gewoon vertel eens over jezelf. Hoe ben jij begonnen, of eigenlijk in de muziekwereld gekomen? Oké. Oh, that's a story, I guess. Nu Of het komt heel interessant is, valt eigenlijk, I don't know. de aflevering 1 tot en met 5 eigenlijk niet zo heel interessant. Nice. Het was een donkere dag. Hoe ben ik begonnen met muziek maken? Ik denk dat het daar begint, toch? Of ja, nee, ik denk dat het begint bij hoe ben ik begonnen muziek lief te hebben, Ja? denk ik. Ja. Ik kom eigenlijk uit een family waar niet per se heel veel muziek thuis werd gedraaid. Het was meer gewoon de radio stond wel eens aan, maar het was niet fanatieke platenkast of zo, of een cd-kast, of dat niet echt. En ik weet nog, de eerste cd wat ik grijs heb gedraaid, en dit gaat je echt raar verbazen ook, is een cd van Bryan Adams. No way! Ja, volgens mij, So Far So Good heet het album. En dat was de enige cd die ik bij mijn vader thuis had. En ik had daar op mijn slaapkamer een cd-speler. En that was it. En dat was de enige cd. Dus als ik bij mijn vader was, luisterde ik die heel veel. En dat vond ik zo tof. En op mijn 10e kocht ik van mijn zakgeld mijn eigen eerste cd. Wat was de eerste cd die je kocht? All Eyes On Me van Tupac. Oh, Tuurlijk. oké. All eyes on me. Ja, en daar is de liefde begonnen. Ja. Ja, ik zag een guy super gangster op die cover staan. En ik dacht, yo... Wist je wel wie het was? Nee, ik had geen idee. Ik wist niet eens wat hiphop was, joh. Je zag gewoon die cd liggen en je had zoiets van, yes, that's it. Ja, I don't know. Ik dacht gewoon, ik wil ook gangster doen. Ik ben zeg maar ook super stoer. Ik wil ook cool zijn. Ja. Ja. Maar je moet nagaan, in die tijd, toen ik 10 was, ik ben oud hè. Dus ik praat over 2003, toen was ik 10. Toen was ik dan ook niet. Dus kijkers, doe de math. Ik ben 30. Toen ik 10 was, niemand op mijn school luisterde naar hiphop. Dat bestond niet. Wat werd er toen geluisterd? Gewoon pop, beetje rockmuziek, veel trance en house en zo was heel erg. Chesto, wat zeg maar echt zijn beste dagen ever in die tijd, in mijn herinnering. Ja, maar hip-hop was niet echt in de charts. Je had misschien hier en daar een nummertje of zo wat wel eens de charts bereikte, maar dan was het echt een super commerciële tune, zeg maar. Maar echt hip-hop, nee man, ik was echt een van de weinigen op school die überhaupt hip-hop luisterde. Dus ik was er nog nooit eerder mee in aanraking gekomen. Maar doordat ik die guy zo super gangster zag staan, ik dacht, ik vind dat tof. En toen begon het. Ja, en toen kwam ik thuis en toen ging ik daar luisteren. En ik had zo een nieuwe stereotoren, weet je. Nu klink ik echt heel oud. Maar dat was de shit toen. En, Had hij ook nog een cassettespeler? ja, man. Ja, man. Bovenop zelfs een platenspeler. Oh, dat waren wel echt de beste Ja, stereotoren. het was echt super nice. En dan ging ik die luisteren. En meteen, vroeger kreeg je nog boekjes met lyrics erbij en zo, toch? Dus ik ging meteen die lyrics lezen. En ik dacht, holy shit, man, deze guy... Want ik vond taal altijd wel interessant. En toen... Deed je toen al spoken word, of nog niet? Nee, dat niet. Dat bestond ook nog niet. Ik vond wel op basisschool, zeg maar, versjes schrijven. En zo gewoon gedichtjes schrijven. En dat soort dingen vond ik super tof om te doen. En verhalen schrijven vond ik ook heel tof. Verhalen vertellen vond ik heel erg tof. Maar kreeg je niet wel die kansen? Ik weet, we hebben op dezelfde school gezeten. En daar kreeg je ook wel die kans, had ik wel een idee om dat te mogen doen. Ja, alleen... Het was een wel wat vrijere school, hè? We hebben bij... Je hebt het over Montessori Ja. dan, de basisschool. Ja, klopt. Maar nogmaals, hiphop, zeg maar, dat wat ik blijkbaar eigenlijk wou, dat kende ik helemaal niet. Dat Nee. bestond nog eigenlijk helemaal niet op de Montessori. Nee. Zeker niet op de Montessori, want let's be real. Zeg maar, het is wel... hoe ga ik dit correct zeggen? Ja. Het is wel echt gewoon een super duffe school eigenlijk, zeg maar. Toen. Want ik heb op Montessori daarna... Ik ben wel eens op Montessori school geweest ook om les te geven en zo. Yo, wat ze doen is super tof, hè, don't get me wrong. Maar toen in die tijd... Ja. Voor wat ik heel tof vond, was het een heel duffe school. Voor Oké. anderen totaal Ja. niet misschien. Dus nee, ik weet niet of die kans er echt was. Oké. Ja. Dat weet ik niet. Want jij had die kans wel dan? Of? Nee, ik weet nog inderdaad, op de meeste school heb je inderdaad, ja, dan kom je de les in en dan krijg je rekenen, taal, maar ik weet nog bij mij ervaring bij ons, je doet gewoon, maar, ik wil niet zeggen waar je zin in hebt, maar ja, je kreeg wel echt vrijheid. Ja, nee, dat is wel waar. Ja. Daar heb je wel gelijk in. Ja, er was wel ruimte voor creativiteit. Ja.
Dus ik deed dat wel, maar dan op het gebied van gedichten. Of gewoon een beetje bezig zijn met taal en verhalen. Ja. Maar toen je die cd dus, toen is het echt een beetje begonnen? Of ben je Ja. pas later echt zelf teksten of muziek, zeg maar, rap en zo gaan schrijven? Wel, ik ben meteen een beetje gaan experimenteren daarmee, denk ik. Omdat ik dacht, oké, hij doet eigenlijk dat wat ik heel erg tof vind. Ja. Maar dan op muziek. En ik vind het ook nog eens Inderdaad. stoer en cool ook nog, zeg maar. Ja. Daar ben je op die leeftijd ook wel mee bezig natuurlijk. Dus ik ben wel niet meteen, zeg maar, het was niet zo play en meteen zo... maar het was wel meteen zo van, oh, dit lijkt me wel vet om ook te kunnen of zo. Toen ging ik daar wel... Ja, dat werd vervolgens wel een groot onderdeel van mijn vrije tijdsbesteding. Ja, was gewoon beats opzoeken op een... Ik weet niet eens of het YouTube was in die tijd, man. Ik heb geen idee. Er was wel YouTube, maar... Daar kon je ook geen beats op vinden. Dan is het al wat later maar geweest. hoe kom je daar aan beats inderdaad? YouTube is 2005, 2006 volgens mij is Ja. dan een beetje opgekomen. Of ergens anders op het internet. Hives. Rare plekken, bro. Hives was absoluut in die tijd. Ja, dan kon je toen op een gegeven moment ook tunes opzetten en zo. Kon je je eigen tunes uploaden. En Was Spotify al een ding toen? Nee, nee. man. Nee. Nee, man. Ja, ik heb de opkomst van Spotify Oh, dat heb je meegekregen. verteld toen in de podcast, Toen had je LimeWire en zo, man. Ja, en Dus je downloaden en dan ja. downloadde je een nummer en dan was het eindstand altijd die speech van, wat is het volgens mij, Bill Clinton. Het was gewoon een running meme. Kijk, dit is een van de voorlopers van echte internetmemes. Het is gewoon, downloaden je op LimeWire een nummer, bijvoorbeeld 50 Cent Candy Shop of zo. Ja. Gewoon op tunes. Ging je die downloaden en dan speelde je dat mp3-bestand af en dan hoorde je niks. I did not have any sexual relationship with that woman. I did not have sexual relations with that woman. Hoor je die apology speech? Volgens mij is het van Bill Clinton. I don't fucking know. Maar dat was gewoon... Dus je was altijd bang, zeg maar. En op een gegeven moment ging je leren kennen... Oké, het is maar heel weinig MB's. Dus waarschijnlijk is het een korte audiofile. Waarschijnlijk is het niet echt... Ja. Dan kon je zien inderdaad hoeveel MB of KB. Ja. Heb je ook nog Newgrounds gebruikt? Newgrounds, nee man. Ja, dat is of net al voor of net al na geweest. Maar daar zijn heel veel Nee. bekende YouTubers. Tom Scha, maar ook Edgeworld en zo. Oh, nee man. Die zijn daar allemaal begonnen. Oh, echt met content maken, zeg maar. Van YouTube content. Ja, maar daar kwam ook heel veel muziek op. En, Oké. Nee, daar ben ik sowieso nooit echt per se op geweest. Ik ben pas later überhaupt naar YouTube content creators gaan kijken of zo. Maar... Dat was ook wel later, hè? Ik schat zo rond de 2015, 13. Misschien nog iets eerder. ik weet niet zeker. Kijk, toen had ik al een rollator. Ja. Maar nu ben je eigenlijk fulltime gewoon bezig met cultuur eigenlijk, toch? Heb je er nog een baan langs? Ja, maar dat is meer voor de vorm, I guess. Omdat het gewoon een extraatje is. Ik werk nog 4 uur per week bij een baas. In de winkel gewoon. Oh. Je kan Brolin vinden in de Albert Heijn. Ja, toch. FIFO, motherfuckers. Hij staat altijd bij de kaart. Gangpad 5 is mij, hoor. Don't mess with gangpad 5. Nee, het is gewoon in de winkel. En daar, op de zondag heb ik bijna nooit opdrachten. Of zondagmiddag, zeg maar. Dus het is gewoon lekker meegenomen. Maar je doet nu eigenlijk vooral met cultuur en shit, muziek Ja, maken. eigenlijk ben ik gewoon fulltime ZZP'er. In, I don't know, muzikaal, creatief, cultureel landschap. Zo. Nice man, dat is echt een goed scrabbel. Ja, nice. Doe ermee wat je wil. Nee, ja, ik maak tunes, ik treed op. En daarnaast geef ik gewoon heel veel workshops op scholen. Doe heel veel projecten zoals Nieuwe Helden, House of Culture, Fine Lines. Eigenlijk allemaal projecten. Wat zeg je? Veel te veel. Ja, leg Nieuwe Helden. Je doet zoveel, hè? Leg Nieuwe Helden in jouw woorden uit. Want wij hebben het geprobeerd in aflevering 1. Ja, wat hadden ze? Urban cultures die bij elkaar komen tot één show. Ja, maar ik denk dat als iemand... Want jij bent eigenlijk gewoon Nieuwe Helden OG, toch? Ben jij vanaf de eerste editie. Ja, Wanneer precies. was de eerste editie? We gaan er echt wel... 2011, 12? Wow. Ja, man. Jongen, toen maakte ik me nog zorgen voor mijn Lego-poppetjes. Ik ook. Ja, man. Ik was 18 of 19, toen deed ik mee. Ja. jij deed echt mee? Ja, man. Ja, Ik weet gewoon... dat je het had opgezet met... Nee. Ik was bij de eerste keer als ik me niet... Nee, toen liep ik nog eens... volgens mij liep ik stage bij wel.com. En toen zei Bob tegen mij... Yo bro, er komt een project naar Roermond. Doe gewoon mee. We hebben wat talent nodig. Doe gewoon mee en je kan die uren schrijven voor stage of zo. Zoiets was het volgens mij.
Ik zo, cool. En toen ging ik meedoen en toen vond ik het super tof. En toen vanaf de tweede editie rolde ik er eigenlijk in als ondersteuning bij de rapcoaching. En toen ging Kimberly op een gegeven moment de regie doen. En toen ging ik volledig rapcoach doen. En eigenlijk vanaf de derde editie of zo. En wat is het nu? Show 16 of 17 waar we nu op zitten? Ja, something like, ja, minimaal. Zeker. Ja, Ja. dat is nu 2 keer per jaar. Ja, we hebben wel coronaperiode gehad waarin we weinig hebben gedaan. Dus dan mis je 2 jaar eigenlijk, waar we wel een film hebben gemaakt. Maar goed, als je mij... Ik moet steeds antwoord geven op de vraag, wat is Nieuwe Helden? Ik vind het altijd lastig, omdat Nieuwe Helden heeft voor mij 2 definities. Je hebt wat is het project en wat doen we? En wat betekent het voor mij? En dat zijn 2 dingen die onlosmakelijk van elkaar die samenhangen, maar ze zijn wel anders in uitleg. Maar wat is het project? Nieuwe Helden, als je het heel simpel wil uitleggen, is het een project, een talentontwikkelingsproject, waarin we in 12 weken tijd, 12 bijeenkomsten tijd, een voorstelling maken, een professionele voorstelling, het is heel makkelijk om dit te vertellen hoor. Ik doe dit echt super vaak bij werving, als we gaan werven op scholen en zo, maar je weet toch. Je hebt nu geen flyertjes en digibord. Nee, nu is het zeg maar, fuck mijn onderbuurman. Maar dat is een ander verhaal. Nieuwe Helden is dus een talentontwikkelingsproject waarin je in 12 bijeenkomsten een show gaat maken in een professioneel theater. Die gevuld is met allemaal verschillende urban art disciplines. En hij wordt volledig bepaald door de deelnemers zelf. En elke discipline heeft een coach die de deelnemers daarin begeleidt. Dat. En uiteindelijk heb je een show die volledig gevuld is met dans, rap, zang, theater, all types of stuff. Waar iedereen aan mee mag doen. Dus het is een super laagdrempelig project waar iedereen welkom is. Dat is even heel plat wat het project is en wat we doen. Ja. Maar Nieuwe Helden is veel en veel meer dan dat. Nieuwe Helden, wat ik het allertofste vind aan Nieuwe Helden, is het hele proces. Natuurlijk, die show, daar werk je naartoe, allemaal prima. Dat vind ik vaak de minst leuke dag. En dat is niet omdat ik die niet leuk vind, maar dat is omdat ik de rest nog veel leuker vind. Zeg maar. Ik vind die bijeenkomsten en het proces zien en die vibe wat er langzaam gecreëerd wordt. Kijk, er komen 50 of 60 jongeren die elkaar misschien, een paar kennen elkaar, maar de rest kent elkaar niet. Komt binnen van, we willen iets gaan doen. En 12 weken later is er in één keer een super hechte groep en hebben ze samen een show gemaakt en vinden ze het jammer dat het voorbij is. Dat is echt uniek. Ja. En zeker als je weet, echt vanuit heel omgeving Roermond, vanuit alle soorten afkomsten, verschillende leeftijden, verschillende, hoe noem je dat? Culturen, maar ook achtergronden, vanaf verschillende wijken, de rijke wijk tot de uitdaging wijk, of hoe je het ook wil noemen. Dat verbroedert daar. En ik kan zo moe zijn of wat dan ook, of ik kan me zo kut voelen als maar zijn kan. Op het moment dat ik bij Nieuwe Helden naar buiten loop, ben ik altijd blij. En dat kan iedereen die me daar aan het werk ziet, kan dat beamen. Dus voor mij is het echt veel meer dan dat. Ik doe dat al 10 jaar lang op de donderdagavond. Dus het zit ook gewoon echt in mijn routine. Gewoon. Ja. Ik kan me niet anders voorstellen dan dat het er niet is, eigenlijk. Dus dat is de andere definitie van Nieuwe Helden. En dat is gewoon, it's a part of life ondertussen. Ja, als het er niet is. Maar als Nieuwe Helden voorbij is, want dat zijn natuurlijk die 12 weken... Is het dan ook heb je dan gewoon echt die paar weken dat je even moet afkijken van, het is donderdag, ik moet een Nieuwe Helden vandaag? Ja man, 100%. Dan sta ik om 5:45 bij Doodles. Want ik weet niet of jij dit weet, Ozaya weet dat ondertussen, maar ik haal echt, ik denk al zeker 5-6 jaar, als Nieuwe Helden is op de donderdag altijd een broodje Doodles. Ik doe daar nu overigens ook aan mee. Broodje, of nee, niet altijd hetzelfde, maar de keuze is zeg maar uit een paar. Dus het is altijd, wil je die en die of die? Ja, doe maar die. Oké, cool. Ja. Maar dit is echt de standaard bij de voorbespreking, zeg maar. Als we met de coaches samenkomen, zit ik eigenlijk altijd een broodje Doodles te eten. En vorige week had ik er geen. En toen zei een collega dus ook zo. Is ook waardeerd. Wat is aan de hand? Wat is aan de hand? Waar zo Doodles? Ik raakte helemaal in paniek. Zo, wat is Doodles? Dus dat is Doodles. Doodles. Nice. Shout-out naar Doodles. Shout-out naar Doodles. Ja, ze maken echt lekkere broodjes. Facts. Wat is ook alweer een quote? Het beste brood? Beter brood? Het betere broodje? Ik weet het niet meer. Het is het beste broodje, man. Val me niet lastig. Als je in Roermond woont en je gaat naar Bakker Bart, ben je sukkel.
Behalve op maandag. Het zit want wel dan nog is op het dik. dezelfde straat, hè? Of ja, het zit best Ja, wel... dan zitten 4 bakkenbartjes in je mond. Ja, oftewel, als Ja, je bij de dat wel. bakker Bart Ja. staat en je staat daarvoor en je denkt, oh, lekker Bartje. Ja, wat je dan doet, dan draai je je hoofd zeg maar zo naar rechts. Dus, oh, daar is nog heel veel, nee, niet heel veel, er is maar een klein stukje straat. En dan loop je dat klein stukje straat Naar en dan links. kijk je naar links en denk je, oh, Doodles, dat is echt nog veel lekkerder broodje. En dan haal je die. Ja. Ik ben zomaar reclame aan het maken ook, they don't pay me shit. Maak hier alsjeblieft een short van. Doedels! Beter broodje. Je bent je pluisje kwijt. Ja, waar? Wat ben ik verloren? Oh, hij viel er net uit. Hij ligt langs je schoen. Het klinkt alsof je zeg maar je konijn kwijt bent. Maar hamster! Maar dit kan niemand horen, want hij is met die mic. Heb jij hamsters gehad? Dat ga ik je zo vertellen. Oké, ja, nee. Ik wil eigenlijk gewoon een keer mensen met hamsters uitnodigen en dan gewoon het allerraarste verhaal van hoe de hamsters dood. Was dit niet een of andere meme of zo op Reddit, ja. toch van how did your hamster die? Dat is Dat is altijd een fucked up. Dat is echt een subreddit met fucking duizenden comments. My mom vacuumed it. Ja, snap je? Oké. Weet je, is ook als ik weet hoe Je moet je mic even andersom doen. Maar je zit nu weer tegen je nek aan. Je moet niet zo tegen je nek lopen tegen. Zit je echt uit je nek te lullen? Ja, maar echt, hamsters en cavia's die dood... Ik weet ook sinds gisteren hoe de... Ik weet niet meer, hamster of cavia van Pepijn dood gegaan. Dat is ook heel zielig. Hoe is de hamster van Pepijn dood gegaan? Door een paracetamol. Maar wacht. Oké. Nee, wacht. Let me guess. Ik zie nou heel veel scenario's. Ik voor me. ook. Nog niet zeggen of het klopt. Kijk, voor de hand liggend scenario is natuurlijk één. Hè? Één. weet Hamster het ziet paracetamol, denkt en dood. Oké, nog niet zeggen of dat het is, maar waarschijnlijk is het dat. Maar met een paracetamol een hamster vermoorden, dat kan ook. Want je kan ook zeggen, een paracetamol is wat, zo groot. Ja, zoiets. En een hamsterhoofd is zeg maar ook zo groot. Dus als je heel hard gooit, dan in principe is het alsof jij gewoon zeg maar een baksteen de grootte van een basketbal, dat is ongeveer wel de maat van jouw hoofd, Ja. tegen jouw hoofd aankrijgt. That will kill you. Dus wat zijn nog meer mogelijkheden? Een paracetamol is niks, man. Dan paracetamol in het water gevallen of zo. En dat hij er dan... Ja, of ligt eraan wat de vorm was van de paracetamol op het moment van sterven. Bro was aan het hamsteren. Nou, En gewoon Ja, echt zo ja. 2 van die paracetamolpilletjes. Het kan dus ook zijn dat het zo'n opgeloste paracetamol is. In all Er fairness- zijn psychopaten op deze wereld die een paracetamol oplossen Oplossen in in water water. en dan drinken. Dat is zo... Nee, G. Ja, pap, stop met op paracetamol schouwen. Ja, inderdaad man, dus normaal. Ja, man. Ja, Ik- oké. Oké. Ik heb hier niks mee te maken. Maar wil je nou weten hoe de cavia nou is doodgegaan? Ja, Ja, inderdaad, hoe is hoe- die ja. dood gegaan? Ja. Hij is bewust ingeslapen door een paracetamol. Oh. Oh, Hij was ziek, dus toen zei volgens mij de huisarts van geef dat diertje maar een paracetamol. En dan sterft hij. maar hoe? Oké. Dit is super sad trouwens. Ik wil niet meteen... Het is Ja, super sad. ja. Rest in peace hamster, je weet toch. Of cavia. Porcel for your dead homies. homies. Maar... ik zit wel met een vraag. Hoe vloer je een paracetamol in een hamster? Ja, blijkbaar had Want hij nog steeds, ja. paracetamol zo groot, hoofdhamster ook zo groot. Dus ga je dan helemaal vermalen en mengen met hamstersnoepjes? Hamstersnoep, dat Wel, bestaat. ik weet het Hamstersnoep allemaal bestaat, niet ja. en ik wil het eigenlijk ook niet weten. Ja, waarom zijn we in één keer zo invested over hamsters? Ik heb ook 2 hamsters gehad. En ze zijn allebei dood gegaan. Nou, oké, eentje. Ja. Die besloot gewoon... Ja, oké. Eentje besloot gewoon een winterslaap te houden. En niet meer wakker te Die worden. werd niet meer wakker. Oké, ja, dat was zo'n goede slaap. Die heeft gewoon 3 maanden... Ja, dat is niet waar. Ik denk dat hij een week gewoon stil heeft gelegen. En we hadden zoiets van... Oh, hij is dood. En toen zetten we hem langs de verwarming. En toen was hij ineens weer springlevend. En toen, een half uur later, was hij gewoon... Oh ja, hij was zo boos dat jullie hem hadden wakker gemaakt. En mijn andere hamster is half opgegeten door mijn kat. Oh, half ook. Ja, wij Mijn hadden... konijn is ook opgegeten door een kat. Ja. Nee, we Katten hadden... zijn echt... Oh jongen. We hadden mijn hamsterkooi I love boven staan en mijn kat mocht nooit boven komen. En toen is hij een keer naar boven gekomen. En toen heeft hij toen, dus mijn hamster toen eruit werd gehaald. En toen kwam ik boven en toen zat hij net zo aan dat pootje zo Ah, nice. En wat heb je toen gedaan? gehuild. Hoe oud Niet was eens je, zei je? ingegrepen. Hoe oud denk ik? Ik denk 10 of 11. Oké, nee, oké. Ah, ja, Fair, oké. fair. I would cry too. Ik zou nog steeds huilen, denk ik. Maar ik zou ook nooit nu nog een hamster kopen. Dus Nee, op zich dat scenario... Die hamster was sowieso een bitch. Die heeft zich echt door 4 kooien heen gegeten. Die zat gewoon Oh. in een leeg schildpadden-aquarium, want het was glas. En daar kwam ze gewoon niet doorheen. Alright, good for the fucker then. Ze heet een loedertje, maar ze was ook echt een loeder gewoon.
Ze beet zich naar buiten, maar... Alright, dus ik had 2 dwerghamsters. Maar dat is altijd met ons. Het gaat, we hebben een plan, muziek en het slaat... Ja. Nee, maar ik ga nou jullie ook echt nog... Ja, nee, en hoe vertel mijn over- hamsters dood zijn alsjeblieft, gegaan. alsjeblieft. Fuck yeah, hallo. We hebben het over hamsters. Ik had een gerbel, dat is een woestijnrat. Ja, maar eigenlijk is dat gewoon een hamster, maar met een speciale naam. En ik had er eentje en mijn zus had er eentje. Oh, nee. Op een gegeven moment had die van... Ik weet niet meer precies in welke volgorde, maar volgens mij had die van mijn zus, die van mij aangevallen. Ze waren broertjes van elkaar ook. Maar die heeft de andere vermoord. Dus we komen gewoon 's ochtends beneden, zo even wat voeren. En eentje ligt gewoon helemaal half open gebeten. En de andere chillt gewoon op zijn vaste sekje. Gewoon zo, just another day at the office. Just killed my brother, fuck the guy. Die ligt daar dus. Dus hij zo... Oké, en ik weet niet hoe oud ik was. Misschien was ik 8 of 9 of zo. En ik weet nog dat ik dacht, yo... Deze beesten zijn helemaal niet lief, man. Dus we zitten er allemaal mee te knuffelen. En hij zit zo, oh, schattig en zo. Je hebt net je broertje vermoord, man. Wat is met jou? En toen echt gewoon... De andere was binnen een week dood door eenzaamheid. Dus hij was niet alleen gewoon super gemeen en venijnig. Maar hij was dus ook gewoon fucking dom. Want hij heeft gewoon zijn eigen broertje gekild en is vervolgens doodgegaan van eenzaamheid. Ja, dan snap je echt niks van de wereld. Maar ja, daarnaast het is een hamster. Het zijn hamsters. Ik denk niet dat die heel veel van de wereld hoeven te snappen. Nee, het was wel handig geweest, want dan was hij niet doodgegaan door eenzaamheid. Hamsters gaan dood als ze niezen. Dus. Ja, oké, dat was mijn verhaal voor hamsters. Doei. Oké, back to music. Dus Broden. Nee, maar... Broden maakt dus muziek. Oké. Dat waren mijn telefoons, laat maar liggen. Telefoon. Dit is echt leuk voor de audio. Dat doe je ook nooit, mijn telefoon. Nee, inderdaad, toen ik het zei, dacht ik ook, dat klinkt ook echt super extra gewoon. Bro heeft zoveel geld, hij heeft 2 telefoons. Nee, dit is gewoon mijn oude iPhone. One for the bitches and one for mom. Wel mooi dat je die dan scheidt. I appreciate that. Show that naar moms. Ja, mams is wel leuk. Ja. Dus ik zit altijd zo heel hype al bij de nieuwe helden. Dus oh, wat leuk. Ja, man. Nee, mams is echt... ja, man. Hou van je mams. Dat is gewoon mijn boodschap. Ik heb met aan jouw moeder in de iedereen. auto gezeten. Ik ook. En toen zeiden we, toen zijn we naar mijn huis gegaan. Oh, dat was tijdens de shoot? Ja. Omdat jullie nog iets moesten ophalen of zo, Toen toch? hebben we tafeltjes gestolen van mijn ouders. Ah, Welke ja. shoot? Oh, van de dingen. Van de film van Ja. de Welden, ja. Ja. We waren trouwens helemaal niet blij mee dat we die tafels hadden meegenomen. Dan hadden we nog toen een verjaardag. Oh, nice. Ja, oh ja, die tafeltjes inderdaad. Ja, die kwamen vanuit jou, ja. Mijn moeder natuurlijk zo... Ach, kom maar jongen, rie maar even. Mam, als je dit ziet, zo kan ze echt. Nee, maar... ja, maar jij hebt een best creatieve familie, toch? Want jouw oma, die maakt allemaal beelden. Klopt. Ja, Ja. Volgens mij is Hyacinthe van haar in de stad, bij Correct. Bagels. Ja. Zijn al die beelden van Shinderanus van jouw oma? Nee. Oké. Nee, alleen de heks. Andere kunstenaar. Maar er zijn nog meer beelden in Roermond te vinden. Maar die mag je gewoon lekker zelf gaan zoeken op een zoektocht. Het is zaterdag. Nee. Ja, daarom. In de stad is van alles te doen. Zoals 11 van de 11e. Ah. Hey, dat is ook nog vandaag, hè? Oh ja, Ja, kunnen we carnaval. het ook nog over hebben. Wow, Laten we- deze aflevering zou over muziek gaan. Ja, toch. Nee, ik heb absoluut een creatieve familie. En mijn oma inderdaad kunstenares, Truus Kouwmans. Rest in motherfucking peace. Oké, het komt er zomaar sarcastisch uit, maar ik hou echt van mijn oma en echt rust en vrede. Ja, en zij was een kunstenares. En daar leefde ze van. En daar heeft zij een soort van bijna imperiumachtig iets achtig opgebouwd daarmee. En ja, dat is wel een van mijn grootste inspiratiebronnen of zo, of voorbeelden op dat gebied. Mijn vader heeft daar vroeger ook heel veel in meegeholpen altijd, met het maken van de mallen en zo. Maar mijn pa is ook wel een creatieve motherfucker. Wow, hij is letterlijk een motherfucker. Maar ja, absoluut. Maar doet daar niet per se heel veel mee naar de buitenwereld. En jouw moeder, wat doet die? Mijn mams heeft vroeger een cabaretgroep Ja, dat gehad. zei ze inderdaad. Klopt, ja. dat heb ik ook wel eens gehoord. En ze deed altijd wel heel veel... Ja, hier heb je natuurlijk bonte avonden en zo. Daar was ze altijd heel gedreven in.
Dus ja, dat. Ze speelde vroeger saxofoon. Nu Ja, eigenlijk niet muziek. Dus ook, Ja, dus muziek. En waar ik Ja. dus bij uit wil komen was mijn tante Rezi. Ook muzikant, maakt muziek, maar treedt ook op bij Madame Koers en allemaal dat soort dingen. Dus ja, het zit wel in de familie, ondanks dat ik daar in mijn directe thuissituatie, zeg maar bij mijn mams of bij mijn pa thuis, niet veel van heb gemerkt. Maar mijn oma natuurlijk wel altijd. Ja. Dat was wel altijd wel een constante factor. Dus ja, er zijn wel verschillende uitingen van creativiteit in de film. Ja, absoluut. Absoluut. Ja, wat zijn eigenlijk jouw muziekvoorbeelden eigenlijk? Oef. Wat denk je, wow man, die Je mag ook gewoon beetje bruin zijn. inspiratie van aanhalen? Nou ja, mijn favorite all-time is en blijft voor altijd Tupac. Of dat voor altijd zo blijft, weet ik niet. Maar voor tot nu toe... En Biggie dan? Zijn we dezelfde tijd? Of is het echt een Biggie, of Tupac of Biggie? Kan niet Nu allebei. nu niet. Maar kijk, als je in die tijd... En je dook een beetje in hip-hop in die tijd, dan soort van... Moest je wel een kant kiezen of zo? Ja. Which is stupid as fuck. Of, ja. Maar je moest wel een kant kiezen. Of zo. Dat soort van, Ja. er was niemand die naar me toe kwam. Hé, je moet nou kiezen. Hè. Maar, het soort van... Je was of Pac of je was Biggie. En ik ben altijd Pac geweest, maar ik fokte wel altijd wel met de muziek van Biggie. Ja. Je kan ze in mijn opinie ook gewoon totaal niet vergelijken met elkaar. Nee. Want ze zijn twee totaal verschillende soorten rappers. Maar Pac is echt mijn all-time favorite, zeg maar. Daar haal ik ook heel veel inspiratie uit. Ondanks dat je dat in de muziekstijl niet per se terug hoort. Maar ik luister elke dag naar hem, dus ergens inspireer ik hem elke dag. Ja? Ja, laatst Quincy die vroeg, ik had het laatst met Quincy erover. Hij zei, jij bent echt Pac-fan. Ik zeg, ja. En hij zegt, jij hebt... hij zei, hoe vaak luister ik? Zo elke dag. En eigenlijk heb ik dat sinds dat ik dat album heb gekocht. Elke dag. Ik durf te stellen dat ik al 20 jaar lang elke dag minimaal 1 nummer van Pac heb geluisterd. Ja. Ja. Is het ook je wekker of dan niet? Nee, dat is gewoon die... Oh, ik zou hem nooit kunnen. Trouwens even, weet je hoe ik wakker word? Door de vibraties in mijn arm. Dat wel logisch. Ben jij blij dat ze in je arm zitten? Nee, maar ik kan me Maat. echt niet houden. Wakker door gewoon geluid. Ik word gewoon... Ik heb nu zo'n Google Hub gekocht en daar heb ik heel mooi de sunset. Ik heb van die smart lights. Dus ik heb er gewoon eentje op mijn gezicht gelegd en die gaat nu als een soort zonsopgang gaat Dat die is aan. nice, man. Dus die begint heel rustig en dan wordt die steeds feller. En die Ik kan die denk- tijd ook instellen dan. Ja. Maar jij zou wel echt naar die haunted plekken gaan? Ja, man. Ik ga met je mee, man. Zeg maar, ik noem dat een cave. En heel veel dingen kunnen een cave zijn. Iets wat is een beetje hetzelfde als dat een rabbit hole is. Maar een cave is iets, en dat komt... Ik heb al vanaf kinds af aan, als ik iets van een grot, kelder, verlaten iets zie, ik moet daarin. Ja. Ook al vind ik het doodseng, ik moet daarin. Ik moet dat verkennen. Oh, ik voel hem wel hoor. Dus ik noem dat Ja. soort dingen een cave, zeg maar. Dus Cave. ik Of een enge dode gang of zo. Ja, maar dat is dus ook een Ja. cave, zeg maar. En een huis waar ik heel graag in wil, Dat is een verlaten cave. huis, that's a cave. Ja. Ja. Ja, ik ben dan ook echt iemand, dat ik was afgelopen zomer, de zomer daarvoor was ik in Frankrijk. Daar ook allemaal grottenstelsels geweest en zo. En toen was ik met mijn ex. En op een gegeven moment is er één random pad naar beneden, wat ook soort van afgezet was. Maar ik had van tevoren gevraagd, zo van, yo, kunnen we overal gaan? Hij zei, ja, er is een afgezet gedeelte, maar dat is nu alleen omdat er geen tourgidsen zijn vanwege corona, dat mensen zelfstandig door de grotten moeten lopen. Dat we dat stuk hebben, maar je mag daar best kijken. Maar dat is geen verlichting, helemaal niks, pikken duister. Ja, mijn ex durfde dat natuurlijk niet. Ik loop daar ook gewoon alleen in, zeg maar. Gewoon een telefoon liggen en op een gegeven moment die uitdoen en gewoon doorlopen op de tast, zo van, we zien wel. Ik weet niet, ik vind dat gewoon... Dat is wel gaaf, man. Ik hou daar echt van, man. Dus je zou me zomaar gewoon in één keer ergens alleen met zo'n rempot zien zitten. Zo. Ja, is daar hier iemand? Piep, oh. Ja, ik heb nu een rempel thuis liggen, ja. Oh, man. Mocht ghost hunting Never met... thuis doen, man. Nee, man. Stel je voor, zeg maar, shit gaat gebeuren thuis en zo. Je gaat never meer... Ja, bij pap in het oude huis hadden we wel iets zitten altijd. Ja? Ja, man. Daar zat iets. Ja, ik heb daar ook wel ervaringen mee en zo, man. Dat is rare shit. Maar goed. Ja, hebben we het er vorige keer over moeten Ja, hebben. dit is Halloween. We Maar schuiven alles op. als ghost hunting met Dit is geen podcast ooit iets wordt, dan mag je ook een keer mee, hoor. Ja, daar ga ik zeker een keer mee.
Dan ben jij gewoon onze taxi. Ja, is cool. Wij hadden, ik weet nog waar we het over hadden. Op een of andere manier. Jij vroeg wie mijn muzikale voorbeelden waren. Toen Ja. hadden we het over Tupac. Tupac. Maar ja, ik durf dus te stellen dat ik al 20 jaar lang Elke dag. elke dag een Dag in tune dag van uit. Pac heb gehoord. Maar heb je verder nog andere? Ja, absoluut. Ik hou heel erg van R&B. Lately. Heel veel R&B met wat afro-tinten. Daar zit ik heel veel op de laatste tijd als ik gewoon muziek consumeer. Mac Miller is een hele grote inspiratie. Ja. Ja, ik heb niet echt specifiek, maar Mac Miller, Kendrick, Tupac, Winne, een Nederlandse rapper, heb ik altijd heel erg tof gevonden. Ja, en echt nog duizenden anderen. En dan wordt het echt een hele saaie podcast als ik alleen maar namen opzet. Zit te noemen. Nee, jij dan, Ozaya. Wat vond jij nou echt dikke muziek? Waar jij van denkt van, Ja, nou, ik luister eigenlijk de laatste tijd echt gewoon alles. alles. Ik word de ene ochtend wakker en dan heb ik zoiets van fuck yeah Mozart. En de andere ochtend heb ik zoiets van fuck yeah Rammstein. Ja, maar in mijn hoofd of zo had ik jou toch een beetje in het rockhokje gepropt. Ja, rock of zo. is- ja, misschien rock komt is door ook je wel- haar of zo. Of ja, jij straalt gewoon rock uit. Ja, Oké. ja. Nee, ja, Beetje rock. volbeat-achtige Ja, zeker. sounds. Volbeat vind ik wel lekker. Tenacious D. Ja, Tenacious D is eigenlijk gewoon... Maar Jack Black is wel echt mijn idool Ja, op heel veel. ja, dope. Goeie guy ook. Maar Ja. verder... Dus van alles eigenlijk. Ja, maar ik luister ook heel veel Vrouwtje. Oh ja, dat Vrouwtje vind ik heel Nederlands. gaaf. Ja, dat kan ik ook wel. Er is één bandje uit Nederland, Fokko. Die komen uit Fokko. Twente. En die man die schrijft allemaal liedjes. En die heeft een liedje genaamd Kim. En dat gaat over... eigenlijk alles wat hij zingt is ooit waar gebeurd. Dus Oké. daar zingt hij over hoe hij Ja. met zijn vriendin in de Efteling was. Terwijl hij wist dat zij vreemd ging. In een rocknummer. Of Wendy, waar hij zingt. Heeft hij dat dan ook geschreven in de vogelrok? Ik wil hier een... pedumps. En bedoeld met Bedoem. SpongeBob doet hij. Fuck. Ja, bro. I'm testing your editing skills, bro. Fuck. En ik wil, hier moet hij zijn, zo op mijn hand. Zo. Moet ik ook nog gaan trekken? Ik hou mijn hand stil. Oké. Dagje. Ah, nee. Nee, maar die heeft ook een liedje genaamd Wendy. En dan zingt hij over hoe hij 1 dag verkering had met iemand op de basisschool. En gewoon dat soort dingen. Cool. En er zit gewoon echt een hele lekkere... Lekkere, gewoon, je weet het al, groove. lekkere Er beat. zit een lekkere groove in. Nice. Maar de teksten zijn ook wel gewoon lachen. Zijn laatste nummer dat uitgekomen is, heet Kots maar op mij. Oh. En dat nummer daarvoor heette Mijn hond is dood. Dus dat is een beetje... Lekker random. Hedendaagse teksten. Ja, heel Inderdaad. de normale huis, tuin en keukenteksten. Ja, dope. Ja. Ik ga het wel checken eigenlijk. Ik vind het wel leuk. Ja, doe dat. Ja. Maar wie zijn jouw... Jullie mogen een beetje raden, ik weet niet. Ja, Kanye sowieso. Nou, wat denk jij een beetje? Kanye, denk ik, man. Ja, ik heb wel een beetje een genre. Maar Kanye, ik, nee. ik plaats wel meer in artiesten, denk ik. Oké, ja, genre denk ik wel dat je een beetje richting hip-hop / pop gaat. Mhm. Maar bro, ik heb echt geen idee, man. Ik denk dat jij ook wel... Taylor is- Swift, bro. Nee. Ja, ik had gekund, Nee, toch? nee, Hey, Dat yo. best kunt. Ik vind echt. The Weeknd of zo. Weekend ga je het ook wel een paar gooien, hoor. Ja, maar ik zou je ook wel... En is misschien een hele... gewoon Post Malone shit. Ja, ook op zich. Ah, ja, Maar nog net niet Coldplay en Imagine Dragons, dat soort dingen dan wel eens niet. Sorry, bro, sorry. Ja, geen sorry, ik vind Ja, het nee, gewoon ik heb wel echt, als je kijkt naar mijn playlist, ik ga hem gewoon ook gewoon bijpakken. Ja, ik denk wat je het edit het meest... even in beeld ook. Stuur een screenshot. Ja, kijk, dit is echt van vroeger, hè. En dan gaan we Ja, maar ik luister ook heel veel we gaan oud. steeds verder naar tegenwoordig en dan zie je gewoon en dan verandert het. En dan Oh ja, Tyler shit. Ja, Tyler. Ja, Future dingen. Ja, dat maar zie ook ik ook wel. Kendrick vind ik ook wel lekker, hoor. Oh, maar je hebt ook echt gewoon... Ga eens terug. Je hebt ook echt gewoon shit van Section 80 gewoon. Ja, hoor, ik heb van alles gewoon. Gek. Tyler, the Creator, Ocean vind ik ook lekker. Maar luister je veel Nederlands muziek? Bijna niet. Luister Nee. jij veel Nederlandse muziek? Jawel, man. Ja, nu op het moment minder trouwens, want is wat ik zeg, ik ben even heel erg op die smooth R&B shit Heb of je zo. ook periodes of zo, dan dat, dan Ja, maar dat heb ik ook. Ja. Ja, absoluut.
In de zomer luister ik ook echt heel graag afro, zeg maar. Dat is dan echt wel mijn shit. Nederlandse rap vind ik sowieso wel echt dope. Ook gewoon, ik vind bijvoorbeeld een Lijpen vind ik echt genius. Oh, ja. Moula B vind ik soms echt fantastisch. Maar Kevin ook. Maar zoals ik zei, Winnen. En natuurlijk ook de oude garde. Ik was op een gegeven moment, ik weet niet dat ik Nederlandse hip-hop ontdekte. En dat was zo, holy shit, wordt hier ook gewoon fucking vet gedaan. Opgezwollen, sowieso Styx natuurlijk. Ja, absoluut. Maar ik ga ook heel goed op bijvoorbeeld in Stef Bos. Papa, ik lijk steeds meer op jou. Daar kan ik echt op wegdromen. Ja. Doe maar. Doe maar vind ik de shit. Vind ik echt de shit. Ik hou van Doe maar. Sinds in de hoofd. Ja, Ik weet, mijn moeder vindt het echt verschrikkelijk dan, hè. Het is of je vindt het geweldig of je vindt het verschrikkelijk, volgens mij. Ja, ik vind het echt heel jammer dat Henny Vrienden dood is. Ja. Toen ik dat las, Ja. had ik zoiets van, nee! Ja. Nee, joh. Ik vind Doe Maar, denk ik, de beste Nederlandse band ooit. Ja, dus die maken gewoon lekkere nederpop. Ja, maar ik heb een heel erg zwak voor Armand. Vrijheid is een volgetankte Mercedes. Nee? Ben ik te min. Echt een super hippie protestzanger of zo. Legend. Oh, joh. Legend. Ik had die echt niet verwacht, hoor, van jou. Maar ook Rowanese ga ik ook fantastisch lekker op. Het is eigenlijk... Bluff vind ik ook Bluff. Ja. echt... Niets is mooier dan met jou. Ik vind dat een van de mooiste Nederlandse stemmen, denk ik, van Pascal. Ja, maar die heeft ook wel echt een hele mooie stem. Ja, een hele pure... Niet zo'n overdreven zangstem, snap je wat ik Ja, bedoel? ik snap wat je Dat bedoelt. heb je heel vaak in het Nederlands. Iedereen is van de wereld. Oké, maar ook niks tegen de scene. Wacht, ik gebruik nou die tune om dat accent zwaar te forceren. Die tune is legendary. Ja, wacht even. Maar heel erg dat... Iedereen is van de wereld. Weet je wel, heel rood. Echt die... Ja, en woorden niet meer afmaken, hè. Gewoon... en de wereld is van iedereen. Ik ben een N vergeten, man. Maar dat is wel een bepaald stijltje in Nederland. En ik heel erg van die gemaakte zang. Ik ga daar vaak niet zo lekker op. Wat vind je van Suzanne Freek? Ja, dat is echt niet mijn shit, man. Nee, ik ben het ook niet mee. Nee. Het is zo nagemaakt of zo. Ze zijn echt goed in wat ze doen, toch? Ik wil echt geen disrespect of zo daar naartoe. Want het is ook echt wel moeilijk wat ze maken. Maar op een of andere manier klinkt het alsof... iedereen het zou kunnen maken. Snap je wat ik bedoel? Als elke muzikant zou dit kunnen maken. Met ons. Blauw, ja, precies. Ja. Ja, voor even, wij hebben laatst een lied. Ja, zullen we dat ook gewoon even een stukje van laten horen van wat we toen hebben gedaan? Oh, dit is blauw. Als de zon schijnt, zijn je ogen feller blauw. Als het regent, vind ik de zon weer terug bij jou. Wat een nummer. Was jij daarbij? Ja, zeker was hij daarbij. Oh ja. Was bij hoor. Ja man, zeker. Nee man, we zaten alleen in de movement een nummertje te schrijven. Oh, dan kwam we alleen in de boek met een nummertje te schrijven. Ik heb ook nog een rapcarrière voor me liggen. Maar wel even wat Suzanne en Freek doen, dat kan niet iedereen. Maar het lijkt alsof, de stijl lijkt alsof dat heel makkelijk is om te doen. Maar dat is niet zo. Ze zijn gewoon Dat is heel erg echt goed in wat ze wel doen. inderdaad. Zo. Maar nee, daar ben ik geen gigantische fan van. Hoeft ook niet, toch? Je hoeft er ook niet overal fan van te zijn. Nee man. Ik ga het wel zeggen, ik vind Taylor Swift echt vreselijk. Maar oké, dat komt ook wel omdat, ik sta echt J. J, als je kijkt, echt love you. Ja man, je kan je best gaan naar een Nederlandse podcast kijken. Ja, I have no idea what these guys are saying, but I'm feeling it. ja precies. We hebben hem nog, ik heb hem nog. Jij heeft geen Instagram. Ja, oké, maar voor het idee. Ja, Dat weet ik wel. ik denk wel dat hij sowieso heel geïnteresseerd was in de hamster van Pepijn. Ja hoor. De hamster van Pepijn. Als Kanye West ooit te gast is. Yeah bro, what was your favorite moment? Oh, that moment you talked about Pepijn's that hamster, bro. I've been crying. You know the hamster with the paracetamol? I cried. That was amazing, man. Yeah man, like... I wrote a song about that. My entire next album is based on that. Fuck the college dropout, everything. That's the shit, man. Ja, hoor. Oké, ja. Nee, maar echt serieus, als het aan mij ligt, krijgen wij gewoon een podcastserie van 8 afleveringen alleen maar over Kanye West. Ja, ben je zo Kanye-fan? Echt Ja? waar, ik vertel je alles. Maar wat is het aan Kanye wat je zo hard vindt?
Ik weet Nu niet. heb je iets gezegd, hè? Kanye West is best wel arrogant. Hè? Die zegt wel, I'm the greatest rapper in the world. Ja, is Dat het zegt arrogant hij of ook wel. confident? Dat is, Hij zegt dat Ja, gewoon, hij is wel ja. arrogant. En ook met Taylor Swift, dat hele gebeuren. Dat is gewoon, ja, ik vind dat gewoon de persoon, de muziek ook trouwens, hè. Ik vind het echt gewoon dik. Ik ken al zijn albums, heb ik helemaal van College Dropout tot Life of Pablo, van Jesus is King tot Donda tot, ja, ik heb alles geluisterd. all of it. Dope. Alles. Dope. Alles. Dus ja, ik ben gewoon, ja, wat jij met Tupac dan hebt, heb ik dan denk ik met Ye. Dope. Dope. Nice, man. Nice, Nee. man. Ook als je als persoon, want vaak er zijn heel veel mensen die heel erg... Ik kan dat eigenlijk niet eens. Wat erg. Hoe doen mensen dat ook alweer? Deze gangsign is 8 rozen. Ken je die al? Oh ja, ik Wat had doe jij, ooit een YouTube? YouTube... Nee, ik had ooit een YouTube-kanaal samen met een vriend van me, met Silvino. Dat was Zijkant, waarin we... Het was eigenlijk een soort van podcast-achtige setting. Een beetje podcast, mini-talkshow-achtig settingje. Waarin we actualiteiten in de hip-hop scene Is het nog te vinden? of? bespraken. Ja, toch? Bespraken. Bespraken, ja. Zo. Bespraken. Bespraakgewerk. Hebben besproken. Hebben besproken, gingen bespreken. Nee, ja, allemaal hip-hop actualiteiten. En dat was altijd gewoon 2 matjes onderling. Heel erg mening gebaseerd ook, zeg maar. Dus niet per se feitelijk, maar ook echt gewoon als ik iets kut vond, dan hadden we het gewoon echt dat ik het echt kut vond en andersom. Ja. En we deden ook gewoon een beetje straatinterviews-achtige dingen. Vaak op Soda hebben we een paar video's gedaan. We deden een paar reactievideo's. En dat is nog steeds allemaal te vinden. Maar daar doen we al een paar jaren niks meer mee. Volgens mij is het al 4 jaar geleden of zo, misschien langer al. Maar dat was toen wel leuk. Maar we kregen het allebei te druk met andere dingen, dus we hadden de tijd niet. Hebben jullie al een beetje een following meegekregen? Of, Ja, dat eigenlijk net het punt waarop dat echt begon te beginnen. Nice. Nice. Dat klopt wel, het begon te beginnen. Het begon te beginnen. Toen eigenlijk hadden we gewoon echt de tijd niet meer. Hij ging werk doen, andere ambitiekeuze. En ik ging ook echt focussen op andere dingen. Ik denk dat we 1500 abonnees of zo hadden, 1000, weet ik niet. Ja, wel meer dan 1000. Een paar video's die ook wel echt raar viraal zijn gegaan. Eentje is viraal gegaan in Turkije of zo. 400.000 views of zo. Echt, Jullie kunnen ook met die, dus dat is toch raar? Nee, we hadden een Die taal reactievideo op een Turkse artiest gedaan. Ah, Met Turkse ondertitelingen erbij gefixt. Ook nog eens. Ja, was wel Ah. goed gefixt. Ja. Maar ja, dat doen we eigenlijk niks meer mee. Nee, niet eigenlijk, daar doen we helemaal niks meer mee. maar spreek je die guy wel nog? Ja, tuurlijk. Is nog steeds van mijn beste matjes, man. Ja. Shout-out naar Silbro. Zeker. Ja, man. Maar niet meer YouTube-kanaal. Nee, man. Nee. Nee. Ja, Heel veel andere dingen wel. nu is het aan ons de beurt. Ja, precies. Doe het, neem het over. Doe leuke dingen. Ja, wij zijn ook wel van... Geef ons de inloggegevens van zijkant. Spelen we instrumenten? Ik wel. Ja, jij speelt alles, bro. Je hebt net Whiplash gespeeld, alles, bro. Ik wat zeg maar eerst de drums, toen pakte ik de bas op, toen pakte ik de gitaar op. Dus. Nice, man. Dat was echt ik vind het echt kut dat ik dat niet meer heb gedaan in mijn leven, zeg maar. Maar speel jij geen instrument? Nee, ik kan van alles. Nee, ik speel geen instrument. Ik produceer wel al bijna al mijn beats zelf. Maar dat is eigenlijk allemaal gewoon op gevoel. Dus gewoon MIDI, zeg maar. Dus ik laat een sound in en dat kan een gitaar zijn, whatever. Kan een synth zijn, whatever. En ik ga gewoon spelen. En je moet me niet vragen welke noot ik speel, welke theorie. Maar je voelt hem gewoon. Idee. Maar dat doe je gewoon met Logic of GarageBand. ja. En dan kan je inderdaad gewoon met digitaal instrumenten bespelen. Ja, correct. Ja. Ja, soms heb ik een akkoord die ik tof vind. En dan kost het me echt gewoon 10 minuten om überhaupt te bedenken welk akkoord daarna komt. Want ik zit gewoon random knopjes te duwen en dan denk ik van oké, dit klinkt lekker. Dus het is echt allemaal op Heb je dan gevoel. ook zo'n USB-keyboardje? Ja, MIDI Ja, heb ik keyboard, ook dan. Die doe ik Ja. daar ook in. Dan zit ik ook af en toe gewoon een beetje... Ja, toch? Het is niet... Ja, ik heb één grote en Ja, één ik heb kleintje. zo'n klein dingetje, zoiets. Zo'n Een akkuitje. taaktoetje en dan... Ja, die heb ik. Nou, nice. Met Die die, heb ik ook. met die 8 drumpetjes. Ja, ik gebruik die Ja, ja, pads ja. ook. Ja. De drum speel ik daar meestal ook wel live op in, zeg maar. Ja. Of ja, live op in. Ja, je tikt ze live in dan. Dus nee, ik speel geen instrumenten, maar jawel, met mijn stem. Ik zie stem absoluut als een instrument. Ja, zeker. Dus Ja. ja, als ik rap of als ik zing, ben je in principe ook een instrument aan bespelen, in my opinion.
Ja. Ja, en ik wil je even jouw mening hierover. Ik hoor van heel veel mensen zeggen, als je naar rap luistert, dan gaat het echt alleen maar om de tekst en dan doet de beat er helemaal niet meer toe. Echt? Wie zegt dat? Of bij, ja. Die mensen Ik moeten ken gewoon mensen. slaan. Bij rap gaat het wel echt voornamelijk om de tekst. Klopt. Natuurlijk Dus dan- ligt er veel focus op tekst. Ja, maar ook niet per se. Het ligt er een beetje aan welke stijl hip-hop dat je hebt. En als Ja. je gaat kijken naar de Amerikaanse hele poppy rap, daar draait het juist vooral om de beat. En dat het gewoon, de flow moet lekker zijn, de melodie moet lekker zijn. En voor de rest maakt het eigenlijk geen moer uit wat je zegt. Dus het ligt ook een beetje aan welke stijl hip-hop je gaat, denk ik. Maar over het algemeen, rappers hebben iets te zeggen. Dus dat gaat zeker veel over de tekst. Ja, Cool. ja dat wel. Dus Maar- het kan allebei. Ik hou er zelf heel Ja. erg van als het melodisch en ook gewoon Een beat met maakt het wel zanglijnen echt, en ja. zo. Als er een goede beat is, dan denk ik van, dan zit je er al gauw in, denk ik. Dat is het. Nou, over Ja. teksten. Waar komen jouw teksten vandaan? Is, zeg maar, bijvoorbeeld Uit- wat ik zoek. Ja. Wil je echt specifieke waar die tune vandaan komt? Ja, van wat ik zoek ben ik best benieuwd. Oké, dan zou ik zeggen speel maximaal 15 seconden van het beginstukje. Van waar ik begin met rap. Dus dan speel nu een stukje van wat ik zoek en dan ga ik hem uitleggen daarna. Je mag dichterbij als je voorzichtig bent. Ik moet eerst weten of je niet giftig bent. Ik dacht te voelen het zit wel goed, maar niet goed geproefd. En al dat bloed zit mij nog in de weg. Man, ik heb zo vaak gedacht dat ik het zeker wist. En die klap in mijn gezicht, geaccepteerd like a bitch. Te lief voor de wereld, maar niet lief voor mezelf. En soms is er niemand die helpt. Ja, die is wel... Dat is eigenlijk een hele... gaat eigenlijk gewoon over een hele recente periode. Eigenlijk al mijn muziek gaat over shit wat ik meemaak. Daarom is het soms ook heel persoonlijk. Hoeft niet positief of negatief te zijn, gewoon een Ja, periode. gewoon, ja, het komt echt vanuit eigen ervaring en eigen gevoel. En ik vind het anders niet leuk om muziek te maken als ik er niks bij voel. Dat klinkt heel cliché, dat is het ook, maar het is wel echt zo. Ja, wat ik zoek gaat echt gewoon over de afgelopen... Ik denk, vorig jaar heb ik hem geschreven. En, zeg ik dat goed? Of begin dit jaar? Weet ik eigenlijk niet precies. Maar in een periode waarin, zeg maar, op een gegeven moment je bent bijna 30, dus je hebt bepaalde dingen op orde. Ja, in principe, je leven loopt lekker, je bent gesetteld, je hebt een goede baan, alles loopt. Maar heel veel shit ligt gewoon buiten je macht. En zomaar kunnen dingen veranderen, ook door invloed van anderen. Van dingen waar je geen macht op hebt. Sommige mensen blijken anders te zijn dan dat je had dan dat hoe jij ze kende of het beeld dat je van ze had. Dus vertrouwen kan gebroken worden. En zo kan er in een korte tijd in één keer heel veel veranderen en het hele leven eigenlijk weer even op zijn kop staan. En dat beginstukje, dat gaat er eigenlijk over mijn zoektocht daarin. En dat ik heel erg mensen op afstand hou omdat ik geraakt ben. Dat wekt weer trauma's van vroeger op. Waardoor ik nog meer mensen op afstand ga houden. En dan meer richting mezelf keer. Maar eigenlijk praat ik daar zo van tegen mezelf, maar ook tegen iemand. Je mag dichterbij als je voorzichtig bent. Ik moet eerst weten of je niet giftig bent. Ik dacht te voelen, het zit wel goed, maar niet goed geproefd. En al dat bloed zit mij nog in de weg. En dat bloed slaat dan op trauma's van vroeger, zeg maar. Die me nu soms in het relatie aangaan met mensen dan weer dwars kan zitten, zeg maar. Zij slaat eigenlijk gewoon op een hele hoop, maar vooral gewoon op een heel onstuimige periode in mijn recente leven. En uiteindelijk is het refrein, ik weet niet eens wat ik zoek. Ja. Heel hard ergens naar op zoek zijn, maar eigenlijk niet weten wat je zoekt. Ja, dat is een beetje... nee. dat is de lyric breakdown van wat ik zoek. You heard it here first, folks. Het is ook wel een tune die me, als ik hem live doe, het is een tune die mij zomaar ook echt kan raken als ik op het podium sta. Omdat hij is gewoon, hij is heel recent. En het is gewoon nogal een persoonlijke tune ook. Ja. Ja, dat. Ja, nice man. Ja, wat ik zoek is wel echt een van mijn Ja. favo's. Ja? Die luister Ja, ik je ook hebt echt veel ja. gewoon. Ik vind Motel van dat was zo volgens mij ook een beetje. Ik weet nog de eerste keer dat ik je zag, heb je toen ook een workshop gedaan rap volgens mij. Dat kan, ja. En welke school was dat dan? AC. Oh ja, dat kan goed. Ja. Ja, toen waren we daar zo in de AC en toen heb je ons even, nou, zo moet je dus rappen. Ja, toch. En toen heb je nog even gezegd, ja, dus ik maak ook muziek. En toen had je volgens mij Motel gegooid. En toen Oh, met kende die je ook clip nog ook? niet zo. Ja, I see, ja. dus, en toen ben ik dat uit, oh joh, die kan, die heeft er wel van, die weet wel wat hij doet inderdaad. Ja, thanks. Dus nee.
Ja, Go-To vind ik ook heel dik. Ja, vind ik Ja. ook. Dit is Go-To. Ik ken gewoon die lyrics. Dus Ah, dat is gek, man. Dat is lauw, dat is goed. Daarvan moeten we het hebben als artiest. Hè? Mensen die precies. luisteren en die de lyrics kennen, ja toch? Nee, maar ik had er ook een keer, ik had die gewoon opstaan. En toen liep mijn vader ook binnen van, oh, dit is wel lekker. Nice, dat is goed zo. Muziek voor alle leeftijden, je hoort het. Ja, Nice. ja, dus stuur het door naar je grandma. Hoe hard zou het zijn gewoon? Je komt bij je oma op bezoek gewoon en zij is daar binnen zo, dit is Go-To. Dit is Go-To. En ze zo, hé Hosea, wat is dat eigenlijk? Go-To? Ik weet niet, opeens was je oma Brabant ook. Mijn opa is wel Brabant. Oké, ja, Dus... Hé Hosea, ik kan niet eens mij zelf vertellen, wat is dat Go-To eigenlijk? En Brolien, wie is dat? Ja, die zijn vaak zat naar de Nu Helder shows komen kijken. Dus Oké, ik denk nice. dat ze je naam op zich wel zouden herkennen. Nou, dan geef ze een dikke knuffel van me. Dat Opa's en oma's moet je knuffelen. Ja, bro. Ja, 100%. Bij deze. Ja, niet Gratis te hard, live tip van Brolin. Inderdaad, want ze zijn wel zeg maar zo... Nee, dat wil je niet. Nee. Niet te hard. Ik weet mijn vader, ik Liefdevol. weet niet of hij dat leuk vindt. Maar als zij mijn oma kunnen, dan tilt hij haar ook weer zo op en zo. Dat is toch vet? Dat is toch vet? Ja, man. En dan gooit hij dan zo in de lucht en dan vangt hij dan zo. Twist op de vinger. Ja. En dan zo naar die andere. Waarom zie ik het ook helemaal voor? Hoeveel moet je krimpen ook voordat dat... Yo, mensen krimpen echt, man. Oké, heel andere subject gaan we niet doen. Gaan we niet doen. Maar mijn pa is echt nu op die leeftijd dat hij langzaam aan het krimpen is, toch? En elke keer als ik hem zie, zegt hij... Groei je nou nog steeds? Ik zeg, nee, je bent aan het krimpen, pik. Mijn moeder heeft dat ook. Die heeft nu niet meer 1,63 op de 3D staan, maar 1,62. Ja, snap je? En daar zit ze echt over in. Ja, snap je. Bro, eerlijk, ik kan niet wachten tot ik ga krimpen. Hè. Yo, je bent nou 16. Ja, ik ben echt te lang, jongens. Ik vind het echt niet meer leuk. Ja, je moet echt wel zeg maar gewoon nog heel lang wachten dan. Ja, maar als ik zo kijk, jongen, als ik bij andere mensen hier bij Pepijn of Max, dan denk ik van, oh, Ja, oké, maar Pepijn of Max zijn ook geen 16. Ja, en zij zijn ook wel gewoon echt klein Ja, voor oké, hun leeftijd dat is ook, wel toch? waar. Ja, maar ik vind me gewoon te groot. Maar don't worry, short Ik ben kings echt out gewoon there. zo'n boom. Ik was tot mijn 17e rustig, tot mijn 16e 1,62 meter, dus je kan zomaar in één keer tering veel gaan Dat is groeien. ja, voor mij ook. Ik ben nu 1,80 en ik was ook... Voor corona was ik Ja, zeg je was maar ook altijd klein, man. 1,60 en toen na corona... Maar weet je wat ik eng vind van lange vrouwen? Gewoon vrouwen die ook nog langer zijn. Dat vind ik eng, man. Waarom? Dat vind ik echt eng, gewoon. Lange vrouwen. Waarom? Nee, dat is niet goed, hoor. Floor Jansen, die is echt lang. Die is echt gewoon 2,20 meter. Ja, ik kom zelden vrouwen tegen Lange die vrouwen, langer dat- zijn dan dat ik ben, maar wel eens even groot of zo. Ik vind dat een beetje ongemakkelijk of zo. Dat is je eigen onzeker. Nee. nee. Ja, prima toch. Ik denk ook niet dat ik bijvoorbeeld zou daten met een vrouw die 2 meter is of zo. Zeg maar dat zou niet mijn voorkeur hebben. Nee. Dat je zeg maar echt zo'n keukenkrukje op moet. Dus je ochtends zeg maar... Ja, Goedemorgen. precies. Dat ik in één keer zeg maar Jordans met hakken moet gaan dragen. Van die schoenen waar je zeg maar zo lage onder kan klikken. Langzaam verandert je stem dan ook zo. Goedemorgen schatje. Ja, hoor. Verandert gewoon naar een kleine bitch. Maar dat is ook als je... Het is gewoon net zoals als je tegen een hond praat. Als je tegen een kleine vrouw praat. Ja. Als ik een hond zie, dan zeg ik... Oh, hallo. Iedereen verandert gewoon meteen. Oh, ja, dit is een cute boy. Ja, ik ben ook echt die guy gewoon. Ja, Als het een same. kleine hond, bij een grote hond heb ik altijd gewoon... Maar zodra ik zo'n kleine, zo'n Frenchie, weet je wel, zo'n Franse bulldog of zo, als ik die dan zie, dan is het echt gewoon zo... Maar heb je dat dan ook als je een kleine vrouw op straat ziet? Ja, ik heb het eigenlijk bij alle kleine mensen. Nee. Dat is major disrespect ook. Die gaat eruit. Maar met baby's en zo heb ik dat ook wel. Gewoon met jonge kids, ik kan daar wel heel enthousiast van worden. Al vind ik baby's over het algemeen denk ik ook zo... dit is nog zo fragiel, ik wil nou niet kapot maken. Ja, wat ik wel heb, is van die pasgeboren baby's. En dan houden de moeders die zo vast en dan liggen die daar nog zo knock-out, want die slapen nog 23 uur per dag. En dan is het zo, oh kijk wat leuk. En dan ben ik zoiets van, dit is een naakte morgen, wat moet ik hier leuk aan vinden? Ja, maar ik ben ook wel eens op kraamvisite geweest en hij dacht, hij ruikt ook zo lekker. Ik denk, wat? Ja, de zin, ruikt zo baby's lekker. ruiken zo lekker, dat snap ik ook niet. Nee, Dat is gewoon de Zwitser. Nee, maar ik denk dat...
En, hey, I don't know, zwangere of moeders, zwangere vrouwen of moeders, kijken of dit echt zo is. Maar ik kan me voorstellen dat je hebt de geur van jouw baby hit bij een moeder natuurlijk totaal anders. Want dat is onvoorwaardelijke liefde dat oproept. Terwijl, je weet toch, jij geeft iets minder om die baby, dus die geur doet minder voor jou. Of zo, toch? Als je hem dan zo geven, zo hou maar vast. Don't drop it. Don't drop it. Hand onder het hoofd. Ik laat mijn iPhone al 4 keer per dag vallen. Dus... Hand onder het hoofd. Hallo! Ondertussen... Stop met janken! Hou nou je mond! Ja, als ze dan beginnen te huilen, dat is altijd kut ook. Hè? Zo van, oh ja, kom maar. Ja. Pak maar terug. Doe maar. What do I do with this? Dit is wel ongeveer de size zeg maar, van een babyhoofd. Ook. Ja. Maar dan wel met heel veel haar. Maar het gezicht zit aan deze kant dan. You're a wizard, Harry. You're a wizard! Oké, zijn er nog dingen waar jullie over willen praten? Ik heb hem denk ik. Ik heb eigenlijk alles wel. Ik denk dat we hem zo lekker. ondertussen wel hebben, ja. Oké. Wil jij de outro doen? Ja, doe even een shout-out naar jezelf of zo. Of naar Wat wil je de mensen nalaten? de quote. We sluiten af met een quote. Oké, we sluiten dus blijkbaar af met een quote. Het hoeft niet per se een quote te zijn. Oké, dan het enige wat ik wil zeggen... Met raad of zo. En dan ga ik super lang verhaal vertellen. Is hou van elkaar. Heb elkaar lief. Ben lief voor elkaar. En dat is super zoetsappig. Maar eigenlijk is het belangrijkste... Dit zijn 2 hele jonge creatievelingen, jonge makers en toekomstige ondernemers. Dus eigenlijk zijn jullie dat al op jullie manier. Die een podcast zijn gestart. Support deze boys, man. Dus deel die shit. Hoeft niet mijn stukjes, maar deel gewoon hun shit. Abonneer, like en all that. Weet, standaard riedeltje. Maar toch? You gotta give them some love, man. Dank je. These are the youngins that can save Dank the je. world. So you and I don't die. So please, support these motherfuckers. Thank you, man. That's very hard, man. Ja, stream mijn fucking muziek. Dames en heren, dankjewel voor het kijken naar deze aflevering van Dit is Geen Podcast met Bro, Mr. B to the R to the O to the H to the L to the I to the N. Oké, dat ging soepel. Ja, toch? Dat heb ik staan oefenen voor de spiegel. Nee, dat is zielig. Nee. Dankjewel voor het aanhoren van ons gezeik. Maar in deze aflevering minder gezeik, maar meer gewoon gepraat over Tupac en hamsters. Jee. Deze aflevering gaat echt overal en nergens naartoe. Tupac, de cavia van Pepijn, Kanye West. Normaal heb ik na het einde van een aflevering een titel in mijn hoofd, maar ik heb hem nu nog niet. Ik heb hem nog niet. Nee. Maar dankjewel voor het kijken. Weet je, Roland heeft eigenlijk het hele like en abonneerpraatje al gedaan. Doen. Dus eigenlijk kan ik niks anders zeggen dan houdoe. Houdoe. Moet ik nou ook weglopen dan? Weet ik niet. Houdoe.